Fantastische race. Fantastisch gedaan. Mo Farah. For every fish a different bait. Please sign here and do your name. Als verzekeraar zijn we eigenlijk echt wel risk-averse, dus wij willen eigenlijk geen risico's nemen. Anderzijds geloven wij heel erg in de toekomst, heel erg in hoop geven. En ook hier eigenlijk willen wij ook zowel voor de atleten, het publiek, de stad, alle mensen opnieuw hoop geven van een new normal, opnieuw de mogelijkheid om sport te beleven, zelfs was het maar passief, achter jouw tv te kunnen supporteren. Wij zijn echt overtuigd dat we met alle partijen om daar echt een heel veilig event van gaan te maken. Het is in ieders belang. On a dû aller voir, oui, aller voir les médecins, faire tout un processus pour pouvoir participer aujourd'hui. Et déjà rien que ça change comparé aux autres éditions. Et puis il y a le sens de la marche, toutes ces choses-là, le masque entre le stade d'échauffement et la piste. Si ces mesures permettent d'organiser le Vandamme, honnêtement, c'est toujours un vrai plaisir et une compétition en plus, vu que personnellement, j'ai pas eu énormément de compétition. Donc c'est cool d'avoir une compétition en plus chez nous, en plus le Vandamme. C'est sûr, il n'y a pas le public, c'est une grosse différence, mais je suis très contente. You know, it's just nice to be able to get back into competitions with all the stuff going on. It's obviously, it's a bad situation for all of us. And the most important thing is stay safe, stay healthy. But at the same time, we need sports. Maar ik ben natuurlijk vooral heel blij vanavond. Hè. Blij met de superprestaties die geleverd zijn. Maar natuurlijk ook heel blij en heel dankbaar voor onze titlepartner AG Insurance dat ze ons blijven steunen zijn in dit heel bijzondere en moeilijke jaar. Dit was op alle vlakken de meest speciale Memorial Vandamme dat ik heb mogen meemaken. 4 wereldrecords op 1 avond in een stadion zonder publiek. Een speciale editie, veilig, boeiend, zowel voor de atleten als voor al onze medewerkers. Een dikke proficiat.